Zo, ik ben dus terug. We gaan even een test doen, want de vorige video, die audio-test 2, was de sirene heel erg luid. Nu hebben we het wel allemaal aangepast. Het zijn gewoon video's, zodat we de audio perfect kunnen maken. En volgens mij zal het nu wel echt. ja. Zo. Als ze bieden even sirene doen. Of ze lopen snel weg. Ik denk dat. Ik zie daar het geel. Dat is gewoon de teammate die geel is. Ik heb ook 4 uitlaten, hè. We gaan even naar South Beach rijden. Dat is een mooie rechtwegje over snel. Over een grote brug en zo. Het is wel leuk als je highway walker zit, moet je dan ook hier die brug omhoog laten gaan. Dat is echt grappig. We gaan mensen doen. Nee, die botsen gewoon. En als je auto erop staat, dan glitst hij hem al door de bodem. Even scene aan, ook al, ja, hier heb je geen flitspalen, maar ja. Als je alleen maar scene gebruikt en je rijdt dan door flits, is het gewoon omdat er eigenlijk gewoon niks is en je wilt geen boete of zo, dan is het echt gewoon van. Daar ben ik niet blij mee hoor, nee, dat kan ik niet tegen. Nee, dat haat ik juist. Mensen misbruiken. Heb je wel soms, als je bijvoorbeeld hebt gereden en je wilt achteruit rijden, dat dat niet direct werkt. Dan moet je weer vooruit en dan weer achteruit en dan werkt dat pas. Dat is ook wel stom. Ik me eigenlijk afvraag, dat liedje dat ik op hem opzetten bij trucken, spookies kan je skeletons. Moet je dat gebruiken of is dat niet? Weet ik eigenlijk. Er is eigenlijk ook geen achtergrondmuziekje, maar ja, boeien. Ja, doe je het anders eens. Volgens mij ook als ik gewoon wat uitzoom, als ik aan het rijden ben en die sirene is aan, dan is dat ook anders. Want als ik nu dit doe, zie je een keer hard, uitzoom, sirene minder hard. Maar ja, dat is weer het einde van de video. Het is gewoon allemaal testjes hè, voor de audio goed te zetten, voor spellen en al. Hier gaat er straks allemaal zitten reageren. Moet zachter, moet luider. Dat is heel irritant. Als je dat maar weer moet aanpassen. Maar ja, doei.